bij Gewest Friesland, het programma wat Sjenlit, wat er in de tijd om een Frieske reportages al je Sjenlit binnen in het programma van gewest tot gewest, dat bij NOS, NTR en NPS al je uitgestuurd is tussen 1964 en 2004. Normaal litten we meerdere reportages en nog maar één reportage, maar die gaat dan ook over het afskiën van de commissaris van de Koningin doe, Mr. Lindhorst Homan. Johan van der Zee had die reportage maken. Komt uit 1970 dat Lindhorst Homan afskiën had. Hoe goed koerst ook Lindhorst Homan? Nou, net goed, want die mensen kon je net zo goed. Maar ik hier wel een paar keer bij hem best. En een van de aardige dingen is... de eerste keer dat ik de Kamer door hier kreeg... we gingen dan een pak aan in die periode. En ik hier zo'n Italiaans gangsterpak, zo'n streepjespak aan. En ik kwam er binnen en toen zei hij dadelijk... meneer Van der Zee, wat heeft u een mooi pak aan? Hij praatte een beetje zo. En, ja, ik zei, dat heb ik in Snits gekocht. 24 goen. Het weer in de aanbieding op die Sagi, die houdt er mee op. Dus ik koop van een beetje dat pak. Oh, dan moet ik daar ook naartoe. Dat weer de eerste. En bij het afskiën, dat weer denk ik de derde of vierde keer dat ik hem het zien kan. Ja, dus je hebt geen binding met zulke soorten mensen? Nee. Wij kwamen in het begin wel een soort bij de bestuurders. Ja. Dat is letterlijk oorsworden, maar ik weet dat het niet voorgegaan. Dat je altijd al hier de burgemeester de mathematisch, die de jongens van tevoren altijd even op visite bij de burgemeester van de gemeente bij de Kamer. Ja. Dat had ik nooit. Nee. Maar hier is mij Riepstra letter, Mr. Hedder. Volle minder contact, ja. Wie ik een oude man. Ik bedoel, ik ga Riepstra wel een aantal keren voor de Kamer aan, maar Lindhorst Homan, daar creëert toch wat persoonlijk contact mee. En hoe zit het dan met de deputairen? Ik minder contact? Ja, ik minder. We konden elkaar wel en de Kamer wel, maar net zo'n soort. We zijn net van, meneer Van der Zee, wat blij dat u er bent, want dan kan Friesland weer wat in het pikje. Nee. Het wint soms ook wel eens het vervelende ding. Hè? Dat, we gaan een keer met 2 deputairen dat je de eilandjes in het Hegemer. Vluizen en Hegemer. Maar nou, dat weer net leuk. Nee. Want wij kwamen daar tot tevreden van, wat wil je hem nou eigenlijk, maar die eilandjes. En dat vonden de man helemaal net aardig. Krevelen en renken maar volgens mij. Ja. Goed, Sampeteer mij Lindhorst Homan, meidje in het kader van zijn oorskiën, de beelden erbij, broek en nijbeelden erbij, meidje. Maar hoe reist hij daarop op Sampeteer? Nou, in dit geval met Arend Wiensma, die weer de voorlichter van de provincie. Ja. En die hebben, daar had ik een soort mee praat. En toen ben ik achter komen wat hij dan, ik wil graag zien met hem. Hij woont naar Tektronix in Jereveen. Want dat was een bedrijf wat hij helle hier. Hij wou beslist dat het steertejacht er even niet voorkwam. Hij kon op dat zelf dan net mij, maar toen had het steertejacht voor ons veen en dat hebben we filmen. Nou, dat soort dingen. Dus Arend die hier weer contact met de commissaris en die vertelde mij dan weer, nou, dat en dat en dat. Ja. Nou, zullen we dus net zien naar die reportage van juni 1970 over het afskiën van meester Lindhorst Homan als commissaris van de Koningin in Friesland van gewest. En mag ik concluderen dat we hiermee deze hele zaak als afgedaan beschouwd hebben. Het memorandum en de duidelijke repliek erop van gedeputeerden voor kennisgeving kunnen aannemen. En dan schors ik nu voor een lunchpauze. Commissaris van de Koningin zijn lijkt zo op het eerste gezicht een prettig beroep. Ik begroet u met vreugde in dit Friesland, waar het voor ons allen een voorrecht is te leven en te werken. En wij tegenwoordig onze gedachten voortdurend aan de toekomst gaan. Waarin wij hopen op een verdere voorspoedige maatschappelijke, culturele en economische ontwikkeling van deze goede Nederlandse provincie. Het lijkt prettig, maar toen meester Lindhorst Homan in december 1945 zijn officierspet ruilde voor het steeds wisselende hoofddeksel van commissaris van de Koningin, zag hij het anders. Nou, het leek me nou niet zo'n geweldig makkelijke baan. Maar ik had ook helemaal geen flauw idee dat ik het zelf zou moeten worden. Maar ik wist wel wat er aan vast zat. En had u een bepaalde opvatting van wat u zou gaan doen in zo'n provincie? Kwam u met plannen al hier naartoe? Ik kwam helemaal niet met plannen hier naartoe. Want ik heb helemaal niet geambieerd om hier
als commissaris naartoe te komen. Maar het is me gevraagd en op een gegeven moment heb ik gevonden dat ik het hoorde te doen. En meneer Van der Zee, ik zag er erg tegenop. Ik wist wat er allemaal gebeuren moest en ik dacht dat ik dat eigenlijk niet aan zou kunnen. En ik heb tegen de minister gezegd, toen hij aandrong dat ik die benoeming zou aanvaarden, ik zei, je moet een Drent niet neerzetten in Friesland. En ik heb het toch gedaan. En ik kan u wel zeggen, ik heb er nooit één moment spijt van gehad, behalve misschien de eerste paar weken dat ik hier was. Ik zei, ja, hoe moet dit gaan? Het is toch een functie waar een zeker waas omheen hangt. Men weet niet precies wat doet een commissaris van de Koningin. Dat vind ik zachtelijk jammer, want dat hoort er niet omheen te hangen. Ik wil u wel hartgrondig vertellen, ik heb het er ook nooit omheen gehangen. Maar ik geloof er ook verrekt weinig mensen zijn die zich in de loop van de jaren nou ooit geweldig geïnteresseerd hebben om te weten wat doet zo'n commissaris van de Koningin nou eigenlijk. En dan krijg je de verhalen van in Friesland, die zit te varen met allemaal aardige mensen en mooie mevrouwen in een prachtig statenjacht. Of die knipt lintendeur of ontvangt leden van een koninklijk huis of buitenlandse diplomatie. Ja, dat zit er allemaal bij. Maar dat duurt maar een klein percentage van het doodgewone werk in een provinciaal bestuur. En dan kan u een commissaris van de Koningin op provinciaal niveau volkomen vergelijken met een keihard werkende wethouder van zo en zo in een of andere grote gemeente. En dan weer met iemand in het bedrijfsleven of in de handel. Of het kantoorwerk moet u niet verwaarlozen. Ik heb zelf het goed leren kennen van de stukken die bijvoorbeeld in een statenvergadering of een gedeputeerdenvergadering of een commissievergadering of een provinciaal opburgaan behandeld moeten worden, altijd erg veel tijd besteed. Kunt u nog een paar voorbeelden noemen van activiteiten van een commissaris van de Koningin? Voorbeelden activiteiten commissaris van de Koningin. 2 keer in de week op het provinciehuis samen zijn met gedeputeerde staten. 1 van die 2 keer van 10 tot anytime tussen 5 en 6. De hele dag vergaderen. Tot en met onder de koffietafel. In de regel. Met het college van gedeputeerde staten. Elke vrijdagochtend ontvangen wie maar wil. Daarom heb ik ook een beetje onzin wel gevonden de laatste tijd. Waar je moet inspraak dit en je moet inspraak dat. Bij mij hebben al die 25 jaar elke vent of elke juffrouw, elke dame of elke meneer of elke schooljongen hebben bij mij inspraak kunnen komen plegen. En het heel veelvuldig gedaan. Dus er hoeft mij niemand te zeggen hoe ik dat moet. Ik vind dat normaal dat die soort dingen gebeuren. Nou ja, zo'n audiëntie en dan werk van een commissaris van de Koningin. Nou, neem u maar rustig aan, dan hierheen, dan daarheen. Dan die vergadering, dan in het kader van de noordelijke samenwerking met mensen van het provinciaal bestuur uit Groningen en Drenthe. Zachtig interessant. In de regel heel nuttig, dacht ik. In de regel met goede verhoudingen. Er zijn vriendschappen gegroeid. Soms flink kibbelen. En iedereen ineens zegt, wat moet dat allemaal? Die noordelijke samenwerking, dat is helemaal niks, want die heren zijn het niet eens. Ik zeg, laat me niet lachen. Zo dacht u dat ooit 1 vergadering van enige ministerraad of de directie van enige noemenswaardige onderneming of een vakbondbestuur vergadert die heren de hele tijd maar ja en amen meneer. En je bent allemaal helemaal met elkaar eens. Zo'n volkomen dode, rare club worden. En al die soort dingen maken wij ook mee. Niks meer en niks minder dan een ander. Public relations bedrijven voor de provincie. Dat typisch Fries woord geworden, public relations, geloof ik. Als ik daar een grapje over mag maken, ik vind het bijzonder belangrijk. Ik heb er niet altijd tijd genoeg voor gehad. En ik heb natuurlijk in de provincie, wat dat betreft, dacht ik een heleboel zo ongemerkt extra kunnen doen. Onze meren. En op dat gebied heb ik een heleboel meegemaakt, zo stiekem aan, dacht ik. Onder andere met zo'n statenjacht. Dit statenjacht Friso is niet voor niets door het Friese bedrijfsleven aan het provinciaal bestuur geschonken.
De commissaris van de Koningin, zelf een hartstochtelijk zeiler, heeft er veelvuldig gebruik van gemaakt om officiële bezoekers aan de provincie over de Friese meren te varen. Ambassadeurs bijvoorbeeld spraken op het statenjacht met de commissaris over vestiging van buitenlandse bedrijven in de provincie. De heer Lindhorst Homan heeft nog op andere manieren public relations bedreven. Neemt u Prins in Dokkum, op het ogenblik hot news. Een Nederlandse metaalindustrie in Dokkum. Daar kunnen ze nog wat meer dan alleen maar de meneer Bonifatius vermoorden. Dat heb u ook wel ontdekt. Een klein machinefabriekje begonnen. Op het ogenblik, die maakt niet alleen alle wielen en raderen voor de DAF-voertuigen, maar die levert nou een complete fabriek van stalen gebinten, geraamten voor broeikassen van, ik weet niet, ik geloof 30 miljoen gulden aan de Sovjet-Unie. En ik dacht dat die Russen nog wel wat konden. Dat is ook ergens public relations, voor mij niet die Russen bij meneer Prins, maar als wij met een man als Prins Bernhard of mensen uit het industriële leven, een minister van Economische Zaken in Dokkum komen, of in Drachten, of in Sneek of in Heerenveen, dan is dat natuurlijk bijzonder nuttig. Een commissaris van de Koningin heeft door zijn werk met alle facetten van de samenleving in een provincie te maken. En daarom was het zeer toepasselijk dat bij het afscheid van meester Lindhorst Homan zaterdag in de Frieslandhal in Leeuwarden een wand van 1 kilometer lengte stond opgesteld met daarop in beeld gebracht 25 aspecten van de Friese samenleving tussen 1945 en 70. De kunstenaar Bep Mulder is 3 maanden bezig geweest om dit kilometerlange schilderij af te leveren. En op die wand mocht zeker de sport niet ontbreken, want meester Lindhorst Homan heeft veel sporten zelf actief beoefend. En het feit dat hij een aantal keren de Elfstedentocht heeft meegereden, viel in Friesland natuurlijk in goede aarde. Het werk van de Provinciale Planologische Commissie is in de periode 45-70 erg belangrijk geweest. Want Friesland ontwikkelde zich in die periode van een agrarisch gewest tot een provincie waarin onder andere meer en meer geprofiteerd werd van de recreatieve mogelijkheden. In dezelfde periode is er meer industrie gekomen. Commissaris Lindhorst Homan heeft zelf onder andere door zijn manier van public relations bedrijven ervoor gezorgd dat een aantal bedrijven zich in Friesland gingen vestigen. Een voorbeeld is de Amerikaanse fabriek voor elektronische apparaten Tektronix, dat een vestiging in Heerenveen kreeg. Maar of de sprong vooruit groot genoeg is geweest, is de vraag. Voor een deel ben ik heel content met de ontwikkeling van het gedeeltelijk overschakelen van een agrarische signatuur naar een meer gemengde economie. Omdat we in de afgelopen jaren hier bedrijven in de industriële sector en ook in de dienstensector gekregen hebben. En autochtone Friese bedrijven van hoge kwaliteit tot de moderne ontwikkeling hebben zien komen, wat ver boven mijn oorspronkelijke verwachtingen is uitgegaan. En aan de andere kant ben je natuurlijk in zover teleurgesteld dat je niet hebt mogen meemaken dat het
nog harder en nog gevarieerder en ruimer tot stand is gekomen. Want de laatste jaren staat de vestiging van nieuwe bedrijven, maar dat geldt heus niet alleen Friesland, praktisch stil. Maar de allerlaatste tijd komt er geloof ik weer een beetje een opleving. Men denkt wel eens dat Friesland ver weg ligt. Als straks, en dat wordt nu in juli door de minister van Verkeer en Waterstaat geopend, de nieuwe brug bij Zwolse Hoek, dan krijgen we de verbindingen eerst nog over Muiderberg, later rechtstreeks naar Amsterdam. Dan moet u denken, je bent in 3 kwartier rijden later van het hart van de Randstad naar Friesland. Is het niet moeilijk om mensen van buitenaf aan te trekken, juist in deze provincie? Aan te trekken, misschien. Maar als ze er eenmaal zijn, of ze horen van vrienden die hier al zijn, hoe het hier is het niet moeilijk meer. En ik kan u het bewijs leveren door als voorbeeld te noemen enkele Amerikanen. Ik ben bijvoorbeeld bevriend met Tony Bryan. Dat is de directeur van Tektronix, elektronische industrie in Heerenveen. Die wil hier helemaal niet meer weg. Zijn vrouw en hij, ik dacht dat ze hier nou 7, 8 maanden wonen. Die praten behalve nog altijd Engels, al een heel aardig mondje Nederlands. Het dochtertje van 12 jaar die op school is, die is 3-talig. Die spreekt Engels, Nederlands en Fries dwars door elkaar heen. Ze vinden het zalig, willen nooit meer weg. Toen ze laatst hoorden dat die ouders misschien terug moesten eens een keer naar Amerika, toen zeiden ze, if Hyde and Mam go back to the States, dan blijf ik hier, zijn ze. Dat was nou heel mooi Engels, Nederlands en Fries door elkaar. Volkomen geïntegreerd. Het is niet waar dat men hier moeilijk mensen zou kunnen krijgen van elders. Het is alleen dat ze te stom zijn om te begrijpen wat er los is. Steeds meer mensen willen in ieder geval wel naar Friesland komen om er vakantie te houden. En het gunstige gevolg is natuurlijk dat er steeds meer mensen in de provincie aan die vakantiegangers gaan verdienen. Hier beelden van het grote recreatiebedrijf De Woudvenne bij Langweer. De mensen die bijvoorbeeld op de Friese meren hun vakantie doorbrengen, zeggen vaak dat ze dat doen vanwege de rust die daar nog heerst. Maar als er steeds meer komen, zal het met die rust eens afgelopen zijn. Zou men die mensen tegenhouden daarentegen door geen voorzieningen te maken, dan valt een belangrijke bron van inkomsten weg. We hebben het nu aan de orde. En krijgen het ook in Provinciale Staten aan de orde. Ik zal het niet meer meemaken. 16 juni al. Naar aanleiding van wat u wel weet, dat recreatiestadplan van meneer Zeurab in het Tjeukenmeer. En dan krijgt u de hele zaak uit de doeken. En u zult zien dat het provinciaal bestuur van Friesland op dit ogenblik zegt, laat maar komen, enkele zeer grote metsverantwoorde objecten. Niet in het Tjeukenmeer overigens, maar waarom niet in die contraien met z'n verantwoord en heel rustig, voorzichtig en gedegen is voorbereid en uit de doeken gedaan. Want diezelfde meneer Zeurab heeft een massaal recreatieproject waar in Friesland veel geld mee verdiend wordt, tussen de economische ontwikkeling bevorderd, bij Langweer. U kent het daar misschien wel, nou, er is niks op aan te merken. En in principe zie ik niet in waarom je op een paar punten in Friesland zoiets niet nog zou kunnen doen, terwijl je de hele rest van het landschap volkomen ongerapt, ongestoord en onbeschadigd laat. Dat is absoluut mogelijk. Want Friesland is geografisch erg groot, dat vergeet men wel eens. En de bevolking is erg gespreid. Dit kan wel op een of andere manier gecombineerd worden. Een laatste vraag, meneer Lindhorst-Homan. Kan Friesland in de toekomst alleen verder of moet het opgaan in een groter geheel? En dan denk ik aan het noorden als totaliteit. Ik hoop dat Friesland in zover alleen verder kan gaan. Ik persoonlijk hoop dat Friesland een provincie zal blijven. En dat we niet krijgen een provincie Noord-Nederland. Ik zie het nut er niet van in. En ik heb de afgelopen dagen in de Staten nog gezegd,
eergisteren. Heb u ooit zoiets gehoord met betrekking tot de beide Hollanden of Limburg en Brabant? Waarom zegt iedereen Limburg en... Niemand zegt Limburg en Brabant zijn gek, want ze maken er niet één provincie van. Ik dacht die nog heel wat heterogener zijn dan misschien de 3 noordelijke provincies. Maar niet alleen omdat we naar mijn mening een hele nauwe samenwerking met de andere provincies moeten bereiken wat we alle 3 nodig hebben. Daar zijn we aan bezig. En dat vind ik een hele goede zaak. En ik vind het helemaal niet nodig dat je iedereen zijn individualiteit afpakt en in één pot stopt. Ik hou niet van die nivelleringsdrang die er tegenwoordig is. En dan zeg ik, geef mij maar een provincie als Zeeland of Limburg of Friesland of noem je er maar een, die zijn eigen stijl, zijn eigen wezen heeft en hou dat nou maar zo. Want dat komt de nationale samenleving en de Nederlandse kracht ten goede. Ons af hier meester Lindhorst Homan, die in zijn slotwoord wat ingeeft op noordelijke geerwerking. En toen dacht ik bij mezelf, Johan, te zeggen, als je dan die reportage meisje, hij je met dan ik als bij Van Gewest dat Gewest een noordelijke geerwerking tussen de verslagjouwers of zo? Nou, we hebben wel een periode dat we de redacteur Grains Drenthe, want dat weer combineerd. Friesland weer zo bijzonder, er moest 1 redacteur. Natuurlijk. Maar we hadden een periode gehad dat we noordelijke uitzendingen in. Dan zitten dus onderwerpen in uit Grains Drenthe en Friesland. En dan de andere keer Gelderland en Riesel en daarna dan het zuiden. Ja. In het begin van Gewest tot Gewest dienen wij Utrecht, Noord-Holland en Zuid-Holland net. Nee, want die kwamen al op de televisie. Die gingen nog een regionaal omroep, maar ja, dat zit in Hilversum. Ja. En nou, een schof lang hebben we het zo dat we de noordelijke uitzending in, maar dat voelde ik net in de bever dat we hebben we het ook al gehoord. Maar ik had wel goed contact met de redacteur in Grains Drenthe. Ja. Lindhorst Homan weer wat een potentaat? Denk het wel. Ja. Nou ja, de manier waarop, ik bedoel, ik kon net rechtstreeks naar hem thuis stappen, op zijn doorklopje en zeggen van, nou meneer Lindhorst Homan, ik wil dit en ik wil dat. Dat moest via Arend. Ja, de zegt zo'n man net, dat wie toch... hij wenne daar echt nog in het paleis steeds maar. Ja. Ik vergeet nooit dat we daar een heel schoft voor de doorgast... Dan kwamen ze, hier doe ik in dat mooie pak. Ja. En daar kwamen ze dus uit het stadhoudelijk hof. Ja. Laatste bewoner van het hof. Van het hof, ja. Dat letter dan weer wat was. Nog het er wie een heel aardige man, overigens, maar een beetje potentater. Ja. Maar hij wie net zo gelukkig met zijn familie. Zijn vrouw weer wat mij en zijn zoon. Laat ik het samen even zeggen. Wie wist niet hem dat? Dat wist ik toen net. Nee. Letter wel. In de letter ben die verhalen over de zoon en Bran en dat soort dingen. Maar dat wist ik toen net. Nee. Want er waren niks met dingen. Nee, daar waar ik nooit op praat. Nee. Dit wie gewoon, nou, deze man wie je west en wie je nieuwsgierig waar hem opvallen is zo? Ik geloof het net. Nee, het hier die man. Ja. En het wie ik weet nou dat in Grains zie het Fok. Nou, daar hebben we dus echt een reportage over gehad. En na deze ben we er ook een beetje mee ophouden. Maar wie er wel gewoonte om, als de commissaris van de koningin, dat wie toch, daar moesten wij daar wel een reportage over maken. Ja, een prachtig beeld van Friesland natuurlijk. Ja. Oké. Mooi. Wij zijn aan de eindkant van deze uitsturing tak een weekend meer oer van Gewest tot Gewest in het programma Gewest Friesland.